we gaan over de hoofd Oh gaan. ja. Als je bent daar. Nou daarbij. Hij gaat met jou. Tijd wordt zwaar. Lieve Lulu. Oh. Maar dat kan echt met zo'n computer. Nee. Maar Lulu wil niet met jou op doen. Jello, Bobby op wat. Lieve Markie, omdat jij bent. Kom je me staan, kom. Ik me staan. Oh, mijn god, club je weg. Zo was dat echt zo. Ja, zeg, kom maar even nog, niemand wat. Kopiaan, klem die weg. Zo haast dat en zo last dat kopiaan, klem die weg. Om die boeren te verechten. En dan leeft ze aan die hoed. En nee, kom eens op. No, use a phone. But us? No. Okay. Special occasion for you. Okay, nou wat moet ik Okay? zeggen? Ja, Afrikaans. Nee, maar ik nee, kijk. En weer wil je oorlog aan worden vloeken. Ja, maar dat is Afrikaans. Wat is Afrikaans? Ja, nee. Kom maar even, bro, give it to you. Oh no. Hey bro, tell us a little bit of something. Is het Afrikaans? Want ze is slim, You're gonna love it a couple of years from there. Meneer de professor. Okay, cut. Oh, that's very good. Oh, the only one I had to cut. En Hilde zit aan mij. Die meester. Ah, great joke. Antipanidero. Nee. Oh, wat ik dan nog eens voor is, al die gewoon blomboek in. Oké, misschien moe. Nee, wel, Wat zijn vrouw? Oh, het smellt die haren roos, het spieren roos. Die haren roos, en het alles terug in die bak. En nou zijn die mannen zijn kans. Oh ja, goed. Ja, maar die gaan het van de finale Kom, jij hier, Ronnie. Kom. Ron. Hey, lekker. Ja, niet zoals ik moest het echt afbjorn. Ah. Dat is Afrikaans. Ja. Ik weet dat. Nooit samenpakken. Nee, Zo kan ik niet. Om mijn vrouw kan ik ook niet verlaten. verliefd op jou. Dat kan ik zelf verlangen. En da di da di di da.
stop. Only in En stop. Tot heel diep weer naar stop. Waar denk je dit op een Hawaii? Kan u nog Monica nog in de op het rand? Aan Mauritius. Obalang bailaw, kasi ko say botan ko sa patay at kay tintin ka. Hey! You're supposed to sing. Ronnie, you're supposed to sing. Okay, man, así ya no pora. Yes, Martin Fora. Ik heb het niet reageren. En dan. Obalang bailaw, kasi ko say botan ko sa patay at kay tintin ka las tortas. Is dat niet meer? Oh, stop, stop, stop. Oh, nee, stop je Dat is door. een Frans van opera. Ons gaat elke nog een teun brengen. Goodbye. I wanna see you nowadays. Zal onze vrienden ooit vergeet en die goeie oude tijd. Zal onze vrienden ooit vergeet, draait die goeie oude tijd. Die goeie oude tijd. Die goeie oude tijd. Zal onze vrienden ooit vergeten en die goeie oude tijd. Hey, so,
sebentar. Saya yang mau kita. Sì, voi? Lisa! Voglio. Ya bu. Guarda, dai un metà, vai dai un metà. Oh, ya udah. Oh, ini bagus. Ada dah swim sudah pas ni. Dah swim di mana? Oh. Kenapa? Dia kali dah swim betul. Oh, tak. Sebentar. Ini kau pergi yo. Ah, kau jangan ni mo. Maar, zacht is dit, zacht. Is het nog klaar? Ik nog klaar. Ja, dat heb ik er even. En dat is goed. Ik denk dat ik er even. Wie kan dit nou? Precies, ik heb het lekker door mijn voet. Ik heb het eerst ja. Angge. Of course.